ziet er wel interessant uit. Oh. Als het even is. Beide de auto op, maar. Nog iets langs, nog iets. Ja. Hey, dat is ook leuk, hè? Mamma mia moza. Dat is ziek, die Oleone op bezoek. Ah, dat is toch immers. Ja. Goedemiddag. Nee. We zien van L1 onderweg. Ja? Kent je het programma toevallig? Nee? Nee? Moet ik me even voorstellen? Ja? Ik ben Bas. Dag Bas. En met wie heb ik het genoegen? Met Leon. Leon. Ja. Ik vind dit zo leuk. Mamma mia moza, heb je dat bedacht? Dat heb ik bedacht, ja. Steekt onder oog mijn moeder Maas, alleen is dat verkeerd gespeld. Want moeder schreef ze tegenwoordig met 1 O. Echt hoor. Ja. Oh, dan ben ik ook van de oude stempel, want ik zou je het nog gewoon met 2 O's hebben geschreven. Ja, dat schreef ze vandaag nu niet meer. Oké. Nou, wacht, dan Dat staat is- het ook gewoon. Leon Gillissen. Ja. Het is de spelling 2003 van Veldeke. En hij schreef zijn moeder met 1 O. Er was op de verkeerde been gezet, omdat zijn moeder met 2 letters schreef. Ja, En dan denkt ze dat zijn moeder ook met 2 letters beschreven. Dat is niet zo. ziet je ook van Veldeke toevallig? Nee, maar ik heb daar wel in de cursus bij gehoord. We reden hier net het streutje in Ja, en toen zogen we, en abusievelijk belden we bij ook een buurman aan, want we zogen allemaal figuurtjes, clowns aan tuikjes en dat is zo. achter bij mij achterom. Dat is bij ook achter. En toen verwees de vriendelijke buurman ons naar Ug. Ja, En toen gingen we aanbellen. En ja, nou stond geen veuros. ja. En ik Maar stond- je ziet eigene van hé. Nee, hè? Nee? Ik ben van Romein. Oké. En dit is Ol, hè? Dit is oor. Ja, En- dit is tegenwoordig ook Romein, maar vroeger niet. En wie ziet je in Ol terechtgekomen dan? Goh. Ik ben vrijgezel. En ik ben hier gekomen wonen in 78. Oh. En toen waren er wel overal huizen te kopen, die waren tamelijk duur. Maar toen was Oorl nog goedkoop. Dat is nu ganz anders. Nu is Oorl veel duurder als Romein. Maar toen was Oorl nog redelijk goedkoop. Toen kon ik dat als vrijgezel niet permitteren. 78. Dan zit je hier toch al een hele tijd. Ja, weer 47 jaar. Ja. 51. Was dit toen ook al zo'n toeristische trekpleister? Nee, nog niet. Er waren dat allemaal. Heel veel van die huizen, wat nu zo prachtig verbouwd zijn, dat waren toen nog keuterboerderijtjes. Maar die zijn in de loop der tijd, zo in de jaren 70, 80, waren er ook mensen die hadden lines door de Oorderplas. Ja. Dat was toen het Oorderveld. En daar waren kleine keuterbuurtjes, die hadden allemaal lines op, die hadden die verkocht. En die hadden toen centen om de woningen aan te passen en uit te breien. En daarna is dat toeristisch gebied hier gekomen. Maar de waterplas, daar hebben ze ook proberen te exploiteren als toeristische dingen. Ja. Toen kwam Akaterra, misschien wel eens van gehoord. Ja. Maar dat is niet zo gelukt. En toen, dat is nog het minder geworden. Maar ze komen nog altijd, die toeristen, op zomerse dagen hier. En het vorig jaar heeft de gemeente tot allerlei pulkes langs de weg geplaatst. Dat is om het parkeren langs de weg te verenigen.
Omdat al die toeristen hier de hele boel blokkeerden. Want hier, als het echt goed weer is, dan is het een gekke hoes volgens mij, of niet? Ja, ik vind dat het valt wel met van, maar Oh. dat zijn maar een paar dagen per jaar. Oké. Maar gewoon, andere mensen vinden dat heel erg, dus dan moest je altijd een beetje tevreden bewaren. Hey, maar die dingetjes, wat ik zie, daar hangt een masker van keramiek. Achter ook. En die beeldjes bij ook achter het hoes. Wat is dat een liefhebberij van nog? Och, dat is gewoon de plaats waar ik altijd zit en dat is in de tijd geweest dat ik van elke week een keer langs de kringloopwinkel ging. En dan kocht ik het en dan ging ik dat door neer. Maar er zijn er al een hele hoop gesneuveld en eekkurkjes die gooien die om en ja, dus, Hey, maar je ziet dus, want dat zei het zelf, je ziet vrijgezel. ja. Altijd geweest? Maar ik was ook ben ik geboren. Ik ook. Ja, Ja, kunnen we elkaar alweer de hand schudden? ja ben ze nu nog vrijgezel. Nee. Maar is dat een bewuste keuze geweest van u? Nou, dat is me overkomen. Ja, ik weet ik niet, dat is niet bewust. Nee, bewust. Nooit de juiste tegengekomen. Nou, er lopen er wel veel langs, maar ja, die lopen allemaal door. Zo gaat het. Ja. Maar ziet je content, desondanks? Ja, dan is er anders dan, als ik niet content was, dan daar ben ik van. Oké. Ja, Wat moet ik vragen wat je gedaan hebt in nog werkende leven? ik ben leraar geweest. Ah! Je wordt meester Gillissen. Ja, Wordt geen strenge meester. dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Je kent wel streng kijken. Ja. dat komt door de jaren. Oh, dat komt door de jaren. Ja. Oké. Hey, en wat was ook vak? Ik gaf scheikunde en natuurkunde ook. Ah, je ziet van de exacte vakken. Oh. Maar wie is dat bij ook ontstaan? Want ik was heel slecht in exacte vakken. En er Oh. zijn mensen die zien er heel goed in. Wat was ook fascinatie daarvoor? Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk, ik was overal wel wel redelijk cijfers voor, maar er was geen speciale. Ja, scheikunde, wie kunt dat? Iedereen kent zich wel een eerste scheikundeles herinneren. Tenminste, de meeste van die leraren die doen dan knallen met knalgaas en zo gaat allemaal. Ja, en dat is dan de aanleiding misschien, maar dat is eigenlijk, ik kan ze niet zeggen dat ze er voor de keuze maakt. Maar dus, dat weet ik eigenlijk niet. Maar ja, Wel altijd met plezier gedaan. joh. Ja? We moeten wel even nog wel wezen op dat beursje, dat heeft te maken met het hoogwater, hè. Ja, Dat we in 93 gehad hebben. En daar staat tegenover staat het monument dat het van de provincie, dat is net achter de boom. Ja, wordt dat heksgemeerd hier. Ja. Ja. Dat is het monument van de dingen en daar staat ook zo'n pielko op, er staat even hoog als hier. Dus, Maar als dat zo hoog heeft gestaan, ja, de onderkant van de vensterbank. maar heb je het ook binnen gehad? Ja, als er aan de onderkant van de vensterbank staat, dan kunnen we het ook binnen. Ja, voor hetzelfde geld had je alles afgekit. Ik heb het gelukkig nog nooit mee hoeven te maken, maar... Ik had toen nog een houten vloer en er zat zo'n kieren in. Kloek, kloek zag die vloer. En toen liep ik de hele hut om. Gewoon tot hier, ja, hoe hoog zit dat? Dat is het waterpier van 1993. Ja, maar wie zoet je dan? Ziet je wel gewoon toes gebleven? Toen het water bij jou binnen Ik stond? leed boete, want ze repen de diegjes door. Dan ging ik kijken. En wie ik terugkwam, sting ik op tot die... Sting ik in het water door. En toen moest ik door die ZPR. Maar ging dat zo snel? Ja, dat duurde 3 kwartier, zeg het. Ja. Ik moest door die ZPR en dan kreeg ik achter de deur... want deze deur gaat naar binnen op, maar die keukendeur die gaat naar buiten op. Die kreeg binnen niet meer opgetrokken. Zo hoog sting het water altijd tegenaan. Ja, toen kwam je naar binnen en dan spoorde ze zo de vloer omhoog. Kloek, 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 kloek. En daar sta je dan nog te kijken en dus juist die hoes langzaam onder water komen te staan. Dan Ja, spring je dicht te truntig in de ogen, of niet? De hoestrikken hadden ze voor vrijgezel, zeiden, hè. Ja. Weet je wat ik toen dacht? Nou? Wat ben ik blij dat ik niet getrouwd ben.
Want die had gebeuk. Oké, ja. Dat is toch wel... wie lang moet dat programma duren? Nou, we zien bijna klaar. Dat dacht ik ook. Ja, maar anders kon ik weer streng kijken. Oh, nee, oké. Maar vond je het wel een beetje leuk? Om Oh, even te kletsen? Ja, nou, omdat toen het bas zit, hè. Ja, ja. Ja. Omdat dat toen het bas. Ach, de gunfactor. Gelukkig. Ja. Maar dit is, ja, Mamma Mia Moza, dat is toch wel een perfecte titel voor deze aflevering, of niet? Ja. Ja, maar dan moest je dat Moordermaas één oven doorstrepen, hè. Ja, dat hadden we de boete. Maar dat is al Nee, een... dat kunnen ze er rustig op zitten, want dat is de letterlijke vertaling.